Goeie en welkom bij het muzikale dwarsplein van Friesland. Joep bij optredens van Molstone, haar nieuwe album maken. Maar ook Gerard Company met een bijzonder muzikaal verhaal. En Annemarieke Koenders, die kennen we nog van Ikdres zien. You only see your skin, but the demon within hunts you down, down. The future whispers like a spell that goes within, locked up in a cell. Escape from hell. You're not alone. Silent scream, that is space. See those eyes, pools of great pain. No pain, no gain. Open wounds, time will tell. Shout it out, just ring a bell. Don't get down on your knees. Just take care and so beware. Things you really need to share. You're not a liar. Let's start a fire. Just take care and so beware. Things you really need to share. You're not a liar. Let's start a fire. Just take care and so beware. Things you really need to share. You're not a liar. Let's start a fire. Just take care and so beware. Things you really need to share. You're not a liar. Let's start a fire. You're not alone. Komende snij zullen ze hun nieuwe cd presenteren in Neushoorn. Of ook alvast reclame voor meidje. Straks een verhaal van de nieuwe plaat van Molstone. En ik ben blij dat ik met deze prog-rock hier in de kin. Dit is een nagelnije aflevering van Noordwien. Leuk dat je erbij bent. Straks ik het verhaal, het nieuwsgierige verhaal van Gerard Company en de nieuwe voorstelling. En die voorstelling gaat door een Amerikaanse singer-songwriter. Maar dan rond 1800, ja 18 heel. Waar had ik het dan? Oer Stephen Collins Foster. Live in Noordwien. I came from Alabama with my banjo on my knee. I'm going to Louisiana, my true love for to see. It rained all night the day I left, the weather it was dry. The sun so hot I froze to death, Susanna, don't you cry. Oh, Susanna, oh, don't you cry for me. I've come from Alabama with my banjo on my knee. Oh, Susanna, oh, don't you cry for me. I've come from Alabama with my banjo on my knee. I had a dream the other night when everything was still. I thought I saw Susanna coming down the hill, and the buckwheat cake were in her mouth, the tear were in her eye. Sassy's coming from the south, Susanna, don't you cry. Oh, Susanna.
I'd soon be in New Orleans, and then I look around, and when I find Susanna, I fall up underground. But if I do not find her, this man I surely die. And when I'm dead and buried, Susanna, don't you cry. Oh, Susanna, oh, don't you cry for me. I've come from Alabama with my banjo on my knee. Oh, Susanna, oh, don't you cry for me. I've come from Alabama with my banjo on my knee. Het verhaal, het muzikale verhaal van een Amerikaanse songskruwer, zeg ik er maar even bij. Hij is ook gedichten trouwens. Stephen Collins Foster. Vertelt in de voorstelling My Name is Foster van Gerard & Company. Straks het verhaal daarvan. En hoe het Gerards, want daar komt er toch meestal wij op dit soort toch wel nieuwsgierige figuren uit de geschiedenis van de Amerikaanse muziek komen. Goed, een nieuwsgierig verhaal is Yggdrasil. Een verneerd volkduo hier uit Friesland. Die bestaan al een hele tijd net meer. Die hier is Linde Nijland. Die is al jaren op een paard. In het boetloon overigens, maar haar muzikale carrière. Er weer nog een. Annemarieke Koenders. En die komt in kwart naar Friesland daar. Naar de Pleerts in Burgum, om correct te wijzen. Ze komt net alleen en ze neemt ook Fred Goverde mee. Geweldige, talentvolle jongen hier uit het noorden bij. Maar ze beiden zullen ze een jongvullend programma daar in de Pleerts verzorgen. Reden genoeg om ze uit te nodigen. Praten over hun muziek, een nieuw album en natuurlijk die voorstelling in de Pleerts in Burgum. Annemarieke Koenders en Fred Goverde. Laat me niet kisten tot ik achterblijf. Ik ga je missen, maar niet zoals jij. Laat mij de laatste zijn. Laat mij de laatste zijn. Ik ben Fred Goverde. Muzikant. Muzikant, gitarist, zanger, hobbydrummer. Hoe lang speel je al gitaar? 16 jaar, sinds mijn 12e. Ja. En jouw muzikale achtergrond, want Annemarieke was hier, die is ooit met de folkduo begonnen. What's your story? Ik ben gewoon op mijn 15e begonnen met liedjes maken, denk ik. Of mijn 14e, toen ik mijn eerste gebroken hart had. En toen voor het eerst optreden met een bandje op de middelbare school. Heel slecht ook, zoals het hoort. En toen onder mijn eigen naam met van Nederlandstalige pop, rock heb ik een paar jaar getoerd. En nu zit ik in Taxi. Dat is een soort van punkband, maar dan de Teletubbies. Een soort van door elkaar. Dat gaat heel hard, dus daar ben ik nu over mee bezig. Laat me de laatste zijn. Laat me de laatste zijn. Laat mij de laatste zijn. Je hebt daar een nummer gespeeld, dus dat is een van die gewoon solo nummers die je bij wijze van spreken op een regenachtige dag in je eentje hebt zitten bij elkaar te pingelen. Ja, denk het misschien wel zelfs. Die Laat mij de laatste zijn was onderdeel van iets wat ik met mijn vrienden altijd doe. Mag je schelden? Ja. Dat heet Kutliedjes. En dat heeft een vriend van mij, Bruno, bedacht. En hij... ken je hem, Bruno Storm? Dat is een muzikant uit Groningen. Maar hij heeft toen bedacht van... Hey, we lopen het vast met schrijven. Kom, we doen gewoon 2 weken lang... elke dag een kutliedje schrijven. En het enige criterium is dat hij af moest. En dat is zo bevrijdend. Nou, ik heb ook echt vreselijke draken van nummers geschreven dus. Alsof dat ik nog 10 minuten had voordat ik naar mijn werk moest. En dan ik echt heel snel met mijn gitaar en een vreselijk nummer eruit gepoept. Maar dat was er ook eentje van. En dat was echt, ik vind dat echt een heel mooi liedje. En die was er gewoon like that. Gewoon... Er liggen lange grijze bomen op de grond bij lage zon. Je ziet de herfst komt van opzij. De dingen die je doet, ze gaan vanzelf. Die je laten moet, gaan niet vanzelf voorbij. We waren een zangduo en wij traden
vooral in onze beginjaren op in het pop- en rockcircuit. Dus we waren een beetje een vreemde eend in de bijt. En eigenlijk was onze uitdaging om stoere zalen stil te krijgen. En dat lukte met onze samenzang. Ja, we schreven eigen liedjes en tweestemmige zang. En heel erg folk, hè? Ja, het werd ook steeds folkier naarmate het vorderde. Begon, het was altijd wel. Het klinkt natuurlijk al gauw folky als je alleen maar een gitaar en 2 stemmen hoort. Ja. Ja. Jullie hebben nog een reunie gedaan. Ja, dat is ook alweer bijna 10 jaar geleden volgens mij. Dat zegt al wat over hoe snel de tijd gaat. Ja. Ben je daarna als muzikant heel erg veranderd? Of zit je eigenlijk nog wel steeds op die manier in de muziek, zeg maar? Ik denk dat het... Ik heb eigenlijk pas na Yggdrasil mezelf als singer-songwriter ontwikkeld. Dat ik ook dacht, alleen zingen kun je ook doen. Want dat vond ik daarvoor altijd een beetje eng. Of in ieder geval, tuurlijk deed ik dat wel eens. Maar toen dat stopte ben ik wel verder gegaan. En heb ik mezelf gewoon ontwikkeld als solo-artiest. Je nieuwe plaat, What's the Story? Wat voor verhaal zit daarachter? Wat verhaal wil je vertellen? Het is eigenlijk gewoon een plaat met luisterliedjes. Het gaat op zich over hoe ik in de wereld sta. Het is niet allemaal 1 op 1 waar gebeurt. Maar het is wel heel erg over hoe mijn gedachten gaan. Daar schrijf ik over. En het is ook eigenlijk het verhaal van... ik maak natuurlijk die muziek in mijn eentje. Zit ik gewoon lekker thuis veilig achter de geraniums liedjes te schrijven. Maar het gaat eigenlijk ook over ontmoeting met anderen. In Groningen hebben we de Songclub. En daar heb ik een paar leuke muzikanten leren kennen. Waaronder Fred Goverde. En Harm Ridderbos ook. Die heeft de plaat opgenomen. En daarnaast nog wat andere leuke muzikanten. Dus het gaat ook gewoon over het samen daar dan weer iets van maken. Laat je kraaien boten lopen. Hou je ekster ogen open. Laat je kraaien boten lopen. Hou je ekster ogen open. escape from reality. Please show me your garden of dreams, and I see the wonders of nature reflect on his face. The smoke is rising, the vision's getting clearer. It's not what it seems, just a dream behind a dream. And join the dance of nature. Try to fulfill your destiny.
So become the master of illusion, standing at the crossroad, joys of life and death. Try to ignore the man of confusion, take my final breath. I will take my final breath. I will take my final Ja, toffe band. Tenminste, ik ben heel blij dat ze er weer eens even binnen. Moldstone, Joerts live in Noorderwien. We willen aardig trouwens zeggen, we de oude beeld. 2018 mensen hier ook al. De meesten ben iets griezer worden. Maar de band is absoluut teruggegroeid. En dat zullen ze komend weekend snijden krijgt er weer een weer bewijzen. Want er is een nieuwe cd uit, die wordt snijden presenteren. Net stenen maar erin, zitten wij dan. En ja, ik moet zeggen, muzikaal staat het weer als een hoes. Ik kijk even naar Visie erbij. Maar ik ga even naar een van de belangrijke leden van de band. Sieberijn, kom even bij jou. Dag jongen, ik moet even voor die delk roepen. Hoe is het? Nou, goeie, best. Ja, man. Ja, heel best. Stel eerst de band nog even voor. Ja, nou, achter de drums, dat is Klaas. Bassist is Mol. En dan hebben we Bobby. En dan hebben we toetsenman is Jan. En we hebben een gastspeler en dat is Sander. Ja. En ik ben Sieberijn. En gast zijn nou anders? Of gast definitief? Of, Nou, het is hij eigenlijk de ingenieur van de studio. We hebben opname gehad en hij kan ook prachtig een mooie gitaar spelen. Ja. En hij zit letterlijk op de cd met twee nummers. Maar de tolbesnarige akoestische gitaar. En toen hebben we zijn, mag mij de presentatie zeg maar hij doet het hele concert mee. Te gek, man. Ja, geweldig. Wat is het verhaal van deze plaat? Deze plaat. Nou ja, we zijn 2 lijn begonnen met het idee van eigen nummers. En, maar er moest een heel repertoire opbouwen. Dus dat had even te worden. En dit is dus het repertoire waar we verder begonnen. Hè. We gaan afscheid van het spelen van onbekende covers. Alleen maar eigen werk. Ja, en we zitten wat in de progrock. Ja. Hoe ontstaan ze dan? Hoe komt de nummer ter stand?
Nou, ik kom meestal met een concept. Met alles en wat themaatjes en dat soort dingen. En dan gaan we gewoon met de band gaan we het volledig uitwerken. En dan komen ze wat bij, dan gaat het wat aan. En dan, als we het kleren hebben en het zit als een hoes, dan gaan we de studio in en dan laten we het vers zetten. En dan gaan we met het volgende ondergang. Ja. En zo is deze cd eigenlijk ook geweest. Want de eerste opnames, ik denk dat die al qua clipjes al 2 jaar op YouTube stonden. Dus gauw wat tijd kwijt, hè? Ja, maar het ben ik lange noemers. Ja. En dat is juist het wel. Er gebeurt van alles. Nou ja, en volgens mij ben je maar redelijk perfectionistisch. Ja, we zijn... ja, dat druk ik me nog heel voorzichtig. Best wel meer neukerig. Ja, nee, inderdaad, dat is prima. Maar het probleem daarmee vaak is wanneer is clear, hè? Ja, de grootste uitdaging is om tussen al het bombastische geweld om de normal definitie in te krijgen. En we willen ook een beetje het songgehalte. Het met, maar wel echt vestkusbruwen, zeg maar. Ja, nou, de kiste prok uitgaan met hele lange solo's en heel lang uitspannen of spannen. Ja. En wij willen toch wel een beetje compact, er moet een structuur in zitten. Ja. Voor Zuus. Ja, hoor, dan wordt het een bende. Dan wordt het een bende. Zei hij streng. Ja. Hij heeft nog lang een uitdacht hoe de titel of net? Master of Illusion? Ah, het is eigenlijk een stukje tekst uit een van de noemers. Waar schreeuwt de teksten trouwens? Ik schreeuw de teksten, ja. Kom de rest dan ook met ideeën in oren of hoe zit dat? Nou, dat zal in de toekomst vast wel gebeuren. Ja. Maar het is ontstaan en dan mag het nog gaan. En ik weet het altijd al wend, noemen schreeuwen. En zeker binnen die scene en het materiaal, dat weet ik wel. Dus, we ben ik al bezig met het tweede album. Oh. Ja, daar ben ik al noemers voor. Ja. Get lekker man, get lekker. Nou, goed. Maar gewoon wegkomen, hè? Ja, zeker. Dit is de derde of de 4e keer nou? Dit is de 3e keer. Ja, 3e keer. Ja, jongen, tijd hoor ik in Schoffert wat betreft. Hey, even naar de presentatie, want in Neushoorn, dat is natuurlijk hartstikke leuk. Special guest, Bertje Hering. Ja, die hebben we vregen. Zit ik op de plaat? Die zit net op de plaat. Nee. En, maar ik vond voor deze een beetje leuk om hem uit te noemen. Ja, en hij speelt ook, of hij zongt ook net mij met de noemers van de CD. Maar we doen gewoon 4 noemers. In overleg met hem, wat hij graag wil. En dat zijn echte hits uit de jaren 70 en de 80. En dan ben wij gewoon de burgerleidingsband. Ja. Maar dat doen we er tussentro. Maar we pakken het wel heel breed hoor. Er komen dansers. We gaan nog een achtergrondkoor. Met 3 personen nog. En het wordt een mooi feestje. Het wordt een mooi feestje. Het wordt opname met cameraploegen. En er is ook een presentatie van iemand. Ik ben er naam even. Oh, dat best ook. Ja. Oh, Max Snijn hebben we daar komen. Ja. Nou, dan hebben we dat. Prima, jongen. Ja, prima. Ik vind hem een leuke band, dus dat doe ik graag. Maar Jim, verder nog aan. Ja, hij komt uit. Ik ga nog een CD in de hoorn. Komt hij nog op vinyl uit? Of is het vooral op de streamingdiensten? Ja, het is de bedoeling wel dat we een compleet album echt nog op vinyl uitbrengen. Maar we laten wel even op inscrow-basis zien. Want we moeten even een beetje indruk hebben van wat de vregen vindt. Want ja, we gaan net een maatschappij en dat soort dingen. Dit komt al hier het eigen boost. Je doet alles zelf. En Voedselbank houdt een keer op natuurlijk. Hè? De Bingerezen. Ja, de Bingerezen, ja. Goed, de presentatie. Kom de Snijders Neushoorn is gewoon hinnen. Mijn onderwoord Bert Hering, maar natuurlijk draait het om deze nieuwe CD. Zit die al online trouwens? Ja, op Spotify en YouTube, al je clipjes en dat soort dingen. Dus dat, ja. En dan zijn we naar de site van Molstone gaan. Gewoon op internet. Ik lees er nog naar gaan. Sterker, er zie je nog wel live spelen van die nieuwe CD dus. Molstone live in Noordwien.
Komende snij dus de cd-presentatie van Moldstone. Nij album uit, fantastische prog-rock, zo neemt het maar even. En ik vind het echt te gek dat ze hier weer eens even wien. Dat geldt ook voor Gerard en Company. We zeggen aan het begin van het programma al even een noemer van hem. En elke keer als Gerard hier komt en zijn vriend, dan hebben we het weer over oren songscrews. En dit keer gaat het door deze meneer. Ik zeg, nou, heren, welkom. Ik neem even zag. Ik liet hem even zien. Gerard, welkom. Dankjewel. Ja. Steven Foster. Stephen Collins Foster. Collins Foster. Ja. Want ik geloof dus toen dit doek maken had. Ja, dat heb ik schilderen. Ik doe altijd van mijn helden. En daar schilder ik ze even. Ja, even. Nou ja, ik ben per maand mee bezig. Maar goed, in elk geval. Ja, maar vanaf we daarop praten, ik dacht, du hast nogal wat helden, ze staan zo. Want du hast nogal wat eerbetoon maken. Ja, zeker. Ja, nee, mooi. Dus Stephen Collins Foster. 200 verlien in die binnen. 4 juli. 1826. Dat had u toch al geleerd? Nee, dat wist ik al. En dat is, hij is verstaan in 3 januari 1964. Krijg voor het eind van de Amerikaanse burgeroorlog. Hij is net oud worden. Nee, hij is net oud worden. En hij is droevig als zijn eindkomen. En wij bezieken, wij doen een programma over hem. Dat heet My Name is Foster. En dat bezieken we dus om zijn mooie muziek die hij geschreven had. Meer dan 200 liederen had hij geschreven. Om die weer voor het voetlicht te brengen. Want deze man die stond vroeger dus in de boekjes, squallenboekjes, bij muziekles, bij de legere squallen waar ik nog op zitten had. Met O Susanna enzovoort. Maar deze man is een beetje in het vergetelliedrijk. En hij is in zijn eigen tijd in de vergetelliedrijk. En wij bezieken dus om dichter bij hem te komen. Ik lees een soort over hem en... wat heeft die man nou? Nou, dat hij aan de drank weer, dat weten we. Ja, wie heeft de dikke verslaving? Nou ja, hij een complex figuur. Ja. Maar wel een hele fijne man. En dat is, dat gaat ook soms samen. En dus wij bezieken om daar een mooi programma over te maken straks. Maar ik nou mijn beelden erbij, mijn lichtbeelden, mijn beamers. Ja, dus en die mooie leren weer voor het voetlicht te brengen. Praat maar terug, maar kost u de man al? Stefan Koster koert. Nee. Dat is toch wel leuk, want dan komt Gerard ermee hoor. Dat vind ik juist mooi van. Die had tijdens bijvoorbeeld dat de diverse banden spelen. En dan ben je komen begeren en die zei, nou dat en dat is het verhaal erachter. Ja. En dan de persoon die het schreeuwen houdt erachter, dat vind ik geweldig. Vind ik mooi om daarmee mee te werken. Ja, du hast de bas. Hoe pak je dat op? Staat dat op papier dan? Hoe is het spelen maast? Of is het Gerard dit van Neuriet? Hoe werkt dat? De meisje mij zal net... ja, maar hier zitten dus en dan? En dan maakt ze weer arrangement. Maar dat mag dus nog helemaal uitziek hier dan? We hadden de akkoorden en daar bouwen we dit op. Ja. Kost man? Ja, tenminste net tot in de details dat Gerard hem kent natuurlijk. Maar dat is ik haast onmogelijk. Maar nee, ik ken het natuurlijk wel. O Suzanne en Hard Times en dat soort nummers. Die ken ik wel. En we spelen natuurlijk ook al best een skoft. Dat soort nummers. Hè. Is er wat te zeggen over de veskes? Is het binnen het gewone veskes of binnen just wel typisch veskes die weet ik wel jerk is dat hij het skreun had? Ja, dat is wel een hele moeilijke vraag, Willem. Nou ja, ik denk wel dat juist dat hij het skreun. Toch een soort van vingerafdruk. Ja, want ik heb een aantal intro's, daar heb ik moeite mee om de goeie te spelen. Want het liep het wel wat op elkaar. Is toch? Dus zo. Dat is kierig. Mooi. Ja, heel verrijmd. Maar hoe ben je hem zitten hier eigenlijk? Gerard komt mij wat ideeën? Ja, hij komt daarmee voorstellen en dan gaan we eromheen zitten en dan beginnen we te spelen en dan ontstaat er iets, om het zo maar te zeggen. Mooi, hè? Ja, dat is... Echt musiceren dus. En dat is het mooiste wat er is. Dat is het mooiste wat er is. Dat is een cadeautje als je dat kent. Nou zitten we hier met viool en contrabas. Ja. We verhoren af en toe ook nog wel wat. Hè? Ja. Want de peeragementen die hebben dan dingen. En denk van ja, het moet ik wat een beetje disserteerd uitkomen. En dan het tempo wat verhoren. En wat oorinstrumenten erbij. Want hij vergelijkbaar mij nou hier in situatie echt een soort band om hem heen? Of? Nee, hij wie composer. Hij wie tekstdichter. En hij schreeuwt met name voor de minstrel shows. En de blackface minstrel shows met... Ja, dat kent je weer net meer. Hè? Dat je je gezicht zwart maakt je mijn kurk en dan als een idioot op toneel draven. Ja. Maar zijn leerten, hij schreeuwde er wel voor. Maar hij schreeuwde eigenlijk liefdesgedichten. Hij schreeuwde leerten over het land, over Kentucky, over Tennessee, over Mississippi en dat soort dingen. Dus het heeft een hele duidelijke voetafdruk. Het is eigenlijk de grootmeester van de lichte muziek. En
in Amerika. Hij was ook wel de father of the American music neemt. Ja, klopt. Ja. Dat wiekt terug. Ja, dat in mijn optiek wel. In zijn periode, zeg maar. Ja, dat weer nou wel meer. Maar hij weer wel heel erg... hij heel soort liedjes kunnen. En hij is er net rijk van geworden. Hij hier 38 cent in zijn beurs toen hij verstaan is. En een heel iets briefje met de tekst voor zijn volgende lied. Okay. Ja, hij is heel naar aan zijn einde komen. En dat is gewoon... En wij bezieken dus om wat maar die man te doen. Want ik vind dat hij dat wel... 12 in flink geboren en dat mij nou wel. Weet je nou bot eerd in Amerika zelf? Ja, er zijn al een heel soort bands die speel je dat. Ik bestel regelmatig nog cd's. Ik ben nog van de oude cd's. En ik heb eerst een hele mooie aantal cd's besteld en gekocht. Mijn lieden van hem. John Prine zingt bijvoorbeeld lieden van hem. En ja, ik moderne country-artiesten, folk-artiesten. Ja, ze eren hem nog altijd. Ja, zeker. Klassieke muzikanten, ze jongen het ook, hè? Omdat de melodie zo mooi van hem. Dat is echt een schitterende melodie. Tijdloos. Hij had ook klassieke dingen kunnen. Zelfs de Wodjak had naar aanleiding van een van zijn Swanee River, dat lied, had hij een klassieke uitvoering in New York, met als thema die lieden van Foster. Dus dat zei het wel wat. Ja. Maar best meer wit wollen en ik weet je bespelen en je van al je plannen met mij neem ik om. Waar moet ze nou wezen? Ja, op uw website, gerardandcompany.nl. Maar wij starten dit programma nou. We zijn druk met waanden. En wij hopen dus in dit jaar, omdat het 200 vrienden, nog te starten met het eerste optreden. Okay. Dat zit eraan te komen. En dan komt er een hele reeks majoor-optredens. We zijn voorlopig nog even met Gordon Jesse bezig. Hè? Ja. Zitten we trouwens 8 maart in het Bron Theater. Dat mij altijd uit mij even zijn. Ja, dat moet even zijn worden. Ja. Maar dit is dus volgende project. En daar gaan we een heel soort werk aan. En een heel soort willen. En een soort willen, ja. Ontzettend soort. Ja. My name is Foster. In ieder geval hot in de gaten. Sjog heen op gerardandcompany.nl. Meer informatie. En dan ben je nog een keer live in Noorwegen. Why my heart was young and gay. Gone are my friends from the cotton fields away. Gone from the earth to a better land I know. I hear the gentle voices calling old Black Joe. I'm coming, for my head is bending low. I hear the gentle voices calling old Black Joe. Why do I weep when my heart should feel no pain? Why do I sigh that my friends come not again? Grieving for forms now departed long ago. I hear the gentle voices calling old Black Joe. I'm coming, for my head is bending low. I hear the gentle voices calling old Black Joe. So happy and so free, the children so dear that I held upon my knee. Gone to the shore where my soul has longed to go. I hear the gentle voices calling old Black Joe. I'm coming, for my head is bending low. I hear the gentle voices calling old Black Joe. I'm coming, for my head is bending low. I hear the gentle voices
sisters calling old Black Joe. My Name is Foster. De naam dus van deze nieuwe muzikale vaststelling van Gerard en Company. Hopelijk een protte te zien. Komen die hier in Friesland en misschien hier daarna ik wel. In ieder geval best erin slagen om weer een hele nieuwsgierige namen uit de Amerikaanse muziektraditie naar voren te halen. Waardoor Azes nog in je noemer. Maar ik neem alvast al eens een keer voor je. Bedankt voor het zien. En we zijn natuurlijk op Stijn en Moor weg met de verhelling. Alle werkdagen op de radio tussen 6 en 7 uur. En 24/7 om het maar even populair te zetten op onder andere YouTube. En natuurlijk ook nog Facebook, Instagram. En zo kijk ik nog wel even terug in. Nog een nummer uit die voorstelling. My Name is Foster. Gerard en Company. Live in Noorderwien. Life's pleasures and count its many tears while we all sup sorrow with the poor. And there's a song that will linger forever in our ears. Oh, hard times come again no more. 'Tis the song, the sigh of the weary. Hard times come again no more. Many days you have lingered around my cabin door. Oh, hard times come again no more. While we seek mirth and beauty and music light and gay, there are frail forms fainting at the door. Though their voices are silent, their pleading looks will say, oh, hard times come again no more. 'Tis the song, the sigh of the weary. Hard times come again no more. Many days you have lingered around my cabin door. Oh, hard times come again no more. And as a pale drooping maiden who toils her life away with a worn heart whose better days are old, though her voice would be merry, 'tis sighing all the day. Oh, hard times come again no more. 'Tis the song, the sigh of the weary. Hard times come again no more. Many days you have lingered around my cabin door. Oh, hard times come again no more. Sigh that is wafted across the troubled waves. 'Tis the wail that is heard upon the shore. 'Tis the dirge that is murmured along the lonely grave. Oh, hard times come again no more. 'Tis the song, the sigh of the weary. Hard times come again no more. Many days you have lingered around my cabin door. Oh, hard times come again no more. Oh,